jaar is natuurlijk dit jaar de voorneem van eigenlijk alle vrijwilligers. Dus met de huldiging van de vrijwilliger van het jaar huldigen we eigenlijk gewoon alle vrijwilligers. En we willen daar ook meteen mee bedanken. Wat hebben we vandaag nog meer? Om de vrijwilligers te bedanken is het eten en het drinken, het spelen, het lasergamen achter in een bos en het kruisboog schieten. Maar dan zetten we nu even de vrijwilliger van het jaar in het zonnetje. Hiervoor heb ik wel een speakbriefje nodig. Elk jaar kan iedereen, alle leden, maar ook alle commissies, een vrijwilliger nomineren. Waarvan hij of zij vindt dat hij extra in het zonnetje gezet moet worden. Het was voor de keuzecommissie, zoals Frank net ook al zei, geen eenvoudige taak. Er waren vele nominaties en vele hadden dan ook een behoorlijke staat van diensten die allemaal eigenlijk in aanmerking kwamen voor vrijwilliger van het jaar. Maar uiteindelijk is er een keuze gevallen op iemand die al ruim 20 jaar lid is van Cialfo en al vrij snel voor allerlei klusjes gevraagd kan worden. Hij heeft meegeholpen, hij heeft meegeholpen bij de klussendag, bij het oliebollenbakken, het verkopen van loten, het helpen bij wedstrijden, jureren, harken, opmeten. Zelf ook heel actief bij wedstrijden geweest, nog zelfs, jeugd begeleiden, training geven. En doordat er zo'n verbondenheid was met de jeugd, ook vrijwillig, als actief vrijwilliger geweest voor de jeugdcommissie en een spelletje op Koninginnedag. Hij is zelf voorzitter geweest van de jeugdcommissie en nu is hij nog steeds een drijvende kracht in de jeugdcommissie. En zeker ook voor de jeugd een lichtend voorbeeld. Degene dus die ook letterlijk met kop en schouders boven alle vrijwilligers uitsteekt dit jaar is... Ik hoorde daarin inderdaad Ruben Zwart.